De centrale as is de aanroende periode een soort in het Nijswest, na aanleiding van een verskaat aan ongelukken. De provincie Friesland stelt nou een onderzoek in op het diekvak tussen de oprit bij de dwarslijnen bij Waterswat en de aanrit bij de Westerreen in de richting van Burgum. Nou, er is een vervanging der West. Alles zit conform de richtlijnen en wat het ook al je wettelijk mat. Maar we hadden wel dusdanige zorg dat we zijn van we gaan toch nog een keer een extra onderzoek doen. We gaan nou ook zijn we toch een rijbaan iepen en we gaan van 100 naar 70 km per uur en dan komt ook een geleiderrail te staan voor de komende maanden. Maar we willen toch wel weten, ja, hoe kan dat nou? Want het is opvallend, het gebeurt net op alle oordieken in Friesland, dus het is opvallend. Alles voldoet aan de richtlijnen. We hebben zo'n landelijke richtlijn, dat gaat door hellingpercentage, dat gaat door afwatering van de diek. Alles is conform dat, alleen toch vinden een soort ongelukkenplak en ook een heel tragisch ongeluk. Ja, en die geleiderrail, komt die dan net te let? Nou ja, wat is te let? In principe, in de basis, voldoet alles. Maar we zien nou dat er toch een heel soort zaken ongelukkenplak vinden. Hier met tragische ouderen. Dat vinden wij echt heel pijnlijk en dat is echt verschrikkelijk. Alleen nog, het voldoet. Dus het is net, het komt te let. Alleen nog, wij zeggen nou van ja, dit wordt nou zo opvallen, nou moeten we ingrijpen. Het onderzoek door het in elk geval 3 mannen, zodat alle waartypen in het diekonderzoek mijn naam worden kennen. Ook de ongelukkenanalyses van de politie zullen mijn naam worden. De vangrail langs de N356 wordt zo gauw als mogelijk te plak zet.